God, it's Friday Asana weekend. Tenzij je morgen op de zaterdag weer moet werken, dan we Bigebar Truus, Benjamin, Latoya, Nanga Crystal na doe het zelf. Jade Nanga Selena na Floyd's installatie. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. Verpleegsters in AZ, Diakonesse ziekenhuis, Selans, MMC Medisch Centrum in Nijmegen. Den bejaarde verzorgsters naar Huizen Betaljada, Vagina op Fatima Oort, Asiana, Huizen Mayella, Huizen Margriet. De commit alla den dekkelisten. Sa subscribe op YouTube channel en volg op Facebook page voor Dekkelogisch bekeken with na Dekkelo. Afgestudeerd van Dekkologisch faculteit. Gespecialiseerd in die Dekkologische wetenschappen. Master in Dekkologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En is de in Dek NA. Hoogste college van social media. Dat tori takikaba ma utake langa utekra basis dong en trowe watra. Om het te zeggen zoals de heren van Boss Creation het eens zongen. Maar gisteren hebben wij weer erover gesproken. Want wegens Swampchin decologische technologische storing. Dan was het programma Dek NA niet te volgen op de woensdag. Maar na spoedconvocatie met alle leden die lid waren. Daar hebben we gisteren kunnen praten over de agendapunten die op tafel lagen. De Sanso Tekpot tap talmenti. Zaken waarover het zeker is gesproken. Nou de Sani die je leest tap akranti voor pagina voor vandaag. Bronvermelding verplicht. Timmers Times van Suriname. Ouders, leerlingen. LBO Brokopondo willen de leerkracht behouden. Zo. Atoli taki kaba, anofu taki langa, anofu teki bangisi dofugo. Nee, wo teka bangis dong en wo troa watra. Want gisteren in Dekena, hoogste college van social media. Dami betak nanga Kenrich Cairo. Ja, je weet wie het is, je kent hem als Kai. Kabeti, zo. Want eerst hadden we hem ook gevraagd, kan je ons niet helpen met een gebed? We arkino, takatorif, kabeti, dadelijk ten aanzien van gebed, dat je begreep zou je bedoelen. Maar ongeveer 120 ouders hebben gisteren een vergadering bijgewoond op LBO Breek de Pondo, Brocco Pondo en een protestbrief getekend. Tijdens de vergadering hebben leerkrachten de ouders op de hoogte gesteld waarom de school precies gesloten is. Want is hij in Biggie Osof? Nee, Anna Biggie Osof? Nee, geen vergissing. In Dek NA, hoogste college van social media. Dat hoor je taki, want we hadden aan het woord Giovanni zeggen. We hadden ook mevrouw Marleen Cameron. We hebben ook toe amaf kabetjo zo. En we hebben ook toe vertegenwoordigers voor de Wakaman. Nee, hij is geen vertegenwoordiger meer voor de Wakaman. Hij is gewoon de NPS'er, een meneer Piqué. Sa utak over Atori en unaniem op bereik kwam tien compromis. Dat ook een verstouw schreef. Maar hem gebeurt taki Atori taxibedrijf en die ouders zijn geïnformeerd. René Bilkerdijk, voorzitter van de Bond van Leerkrachten bij het technisch onderwijs, geeft aan gebeurde in a kwestie ten aanzien van a ontslag, want uko Jeremia dat de bijna star wan jagi wargi a zekere meneer die tussen twee vechtende studenten was gekomen. En de studenten, leerlingen, want je draagt nog blauw, leerlingen was gekomen en dem geberekend taki de Adjafodu broani lolo meka de Adjafodu, je weet Adjafodu wilde rollen, dus dat kind had windy gehad. We even hoeveel winden hebben we in Suriname? Kijk ze. Hoeveel winden hebben we in Suriname? We lukken nos kreki. If Wampchin vul in, we hebben Growinti, we hebben Mama Aisa, we hebben Fodu, we hebben Adumankama. Nee, gewoon Noordoost en Zuidoost. Sorry. Nee, heb je al die winties al geschreven? En toen kreeg ze wind. Het was geen Noordoost-Pazar.
Geen Zuidoostpassaat, maar het leek wel een boswind. En hem gebeurt dat Tori van sleeptransport bij een taxibedrijf. Waarbij die leerkracht, die dame, dat meisje zou hebben gesleept op het schoolerf. En hem gebeurt in dekken na. Dat utaka Tori, dat beter ook creëren een oplossing. Waardoor alle scoren kies een kontje die de opgeleid voegen om naar zo'n situatie. Want het is oneerlijk om een leerkracht te straffen voor iets waarvoor de leerkracht niet is opgeleid. Want geen enkele leerkracht wordt opgeleid voor poer wan feti. Je doet naar eigen inzichten. En if a fout wat we natuurlijk niet goed praten, dat im sta in die de consequenties. Heel jammer is dat, maar im gebetekent dat de ouders van de leerlingen van LBO Brokopondo willen de leerkracht behouden. Zo, wij bennen en beleven benieuwd. Tapadek. En er waren er 4. Ik had je gezegd, je had er 4 bekende Winstons. Je had Winston Weert, ja, van de NDP. Je had Winston Lakin, Jonne, dat je weet wie ik bedoel, dat is de ex-minister van Buitenlandse Zaken. Je had Winston Caldeira, dat is die man Sabocha, de investeerderskong. En er is nog één Winston, maar die is niet van de NDP. Dat is Winston Ramoutar Singh. Wel, hij is geschrokken van de schrik. Want hij kon zich niet voorstellen die Jeremia takwa sentiment leende Puskong voor 6 miljoen euro. Want eerst de man bij het taxibedrijf over a koers. Want toen Uber een hele meneer voor de tweede keer ben ik bekend dat die koers ga ik omlaag brengen. Echte? Ja. Echte? Die koers gaat hij omlaag brengen? Ja, vandaag is 13. Ja, dus nee, vandaag is 12. Maar hij zei het toen op 13. Je begrijpt wat ik bedoel toch? Dat allemaal Sakasulu a koers. En toen Ubegia de ecologische uitleg. De koers is niet het ondergoed van een getrouwde vrouw. De koers is te vergelijken met het ondergoed van een prostituee. Begrijp je waarom? Het komt alleen naar beneden. Het zakt alleen als er geld is. Begrijp je? Dekke Willem zingt, if one productie not nap er tegenover a koers na Arno, Sakasulu, Efilesa, tekening en volvo. Sawe takshana so. Wel hem geberekend taki, naar zeggen voor Winston Ramoutar Singh, de voorzitter van VES, Damas Rif Beskreki. Want hij had eerst begrepen dat we een zwevende wisselkoers zouden hebben, die bepaald zou worden door vraag en aanbod. Maar nu de een interventie komen te wanen. En wacht even, wat is een interventie? Wel, ik wat interventie, Dekke Willem zingt, dat eigenlijk als staat, o jukwa sentiment kong, voor zorgen dat a koers, no jumpo, like jumping jack, en voor zorgen dat er genoeg vreemde valuta op de markt is. Dus dem gebreken naar zeggen voor Winston Ramoutar Singh, dat is het geen hocus pocus, dat men die dollars of euro's heeft getoverd. Het zijn de goudvoorraden, de reserves die we hebben in vreemde valuta, die eigenlijk als importdekking moeten gelden voor 1, 2, 3, 4 maanden. Dat wordt nu gebruikt, gegooid op die markt om die dollar en die euro stabiel te houden. En Soekoef, zak maar lekker door a koers. Jij leest haar tekening en Volvo. Hoe groot gaat de staatsschuld worden? Zo groot, zo. Want ook toen bij Jeremia dat a staatsschuld ik kom biggie poika. Dekke Willem zegt dat de staatsschuld steeds groter wordt. En is dat van psycho bij Singasan dat if je met jou mijn pai den toch. Want je probleem aan mijn probleem if je niet masan in hoor rekening. Zo. If je niet masan in hoor rekening. Tak de ayurodoro im levering en daarom mek you berekening. Daarom moet je juist, wanneer je geld hebt geleend, er wijs mee omgaan. Want ubeyera takigwa, you can lend the money to work with the money. Nee, ik denk dat jullie allemaal dat begrijpen. Met dat alle de bouwvakker, taparoko, alle de handelaars, alle de noedape in, naast, voor en achter de markt, alle de expediteurs, de leveraars, isabi toch? Ja, je begrijpt, samen bedoel. Dat you can lend the money to work with the money. But you can't lend the money to spend the money. Want naar zeggen voor Winston Ramoutar Singh, dat is er 30 miljoen SRD gebruikt voor het importeren van uien en aardappelen. En daarmee ga je geen winst maken. En dat is sentiment om Morlof.
zelf. Het gaat niet stijgen in waarde te gebruiken in een consumptieve sfeer. Dat gebruiken taki naar zeggen voor Winston Ramautar-Singh dat eigenlijk dat aan een meneer Van Dalen wacht op antwoord. Dat de regering wacht op antwoord voor een monetaire situatie. Want de mij Bartak IMF, en weet wat IMF is toch? Aan immunifatie, nee, ja, immunifatie werkelijk, maar het Internationale Monetaire Fonds geeft aan dat werkelijk aan de gunstig. Maar even, dan begin John Pobar hoeren. Want we hebben Amsat Sabul, Abdul Amsat me bedoel, regelmatig ebar, het gaat goed, want de internationale ratingbureaus hebben aangegeven dat er een groei is. Wel luister eventjes, konen stoei in een groei en doe een beetje koei. No konen doe koei, is abito wat tefkeba, dat gerleki Amsat, luku wat dewa matief poei, if je begrijpt, samen bedoel. Maar arki samen bedoel, dus im gebreken taki IMF, het Internationale Monetaire Fonds, geeft aan dat na de wijzigingen die de aangekondigd en het terugbrengen voor een bestedingspatroon, Dekke Willem zingt dat eigenlijk een sentiment die de mou geeft uit dat de mou beperking en brengt een begroting terug. Dat betekent dat op basis daarvan dat de mij geeft aan dat de cijfers ode gunstig. Ode zullen. Ja, niet dat het nu al is. Zullen als. Isabi toch. If I ben daibo. Isabi toch. En verbetering op pokuto. Ibo. Je zou. Dus is je zou. Ik wanga langa zo. Maar. Naar zeggen voor meneer Winston Ramautar-Singh. Dat a happy new year. Dat gelukkige situatie sa u abisoy na momenteel. Ik kon eigenlijk door gunstige prijzen sa u kiezen zien die de grondstoffen die wij serie. Meer geluk dan wijsheid. Dus nou als man hem kon barbecue, tak I zie niet, alles gaat goed. Maar dan meneer Winston Ramautar-Singh doe een beleefd beroep op alle de volksvertegenwoordigers in Biggie Osof Kondre. En mi sap tak deze refe vol voor adecologie. Dus namens Winston misrefo accident om niet te doen alsof ze daar staan te Katarina Sofia. Doe niet alsof je werkt voor staatsolie. Je bent geen ja-knikker, dus je kan geen ja zeggen tegen deze komende begroting. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo dat u op een begrotingstekort voor 8 miljard. Hoe rijm je dat? Alle landen als Zimbabwe en Venezuela doen dat. En uno eindig lik Zimbabwe of lik Venezuela. Tak yanga dagu en yanga uita sem dot baki. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En daarom zie wel eens niet de situatie ontstaan. Want er is een twist tussen de DC en volksgezondheid over sluiting van eetgelegenheden. Kijk, look hoe dat nou tof zijn. Wat kom melden jullie direct keren, want Lekkies aan de Wilhelminastraat is weer open en komt tegen gelijk na een vergunning bij de probleem. Nou, een enkele openbare publiekelijke beestachtigheid en is dat vast aan ego. Tegenwoordig, en jullie moeten goed begrijpen, de bestuursdienst, isabi, Ubeyere, Rajiv Ramsahai Betakasan. Je hebt bij de bestuurskantoren, bestuursambtenaren die niet eens een getuigschrift hebben, je begrijpt het. Dus het uitvoeren van bepaalde werkzaamheden, nee, die waren makkelijk zijn if je nou op een tiense opleiding. Kijk, de school was daar, maar als jij bent doorgelopen, ga je problemen hebben met dingen die je zou moeten begrijpen als je de school had doorlopen. Je begrijpt, Sam, je bedoelt toch? Want je kan tegen een patu pot tapagrong en meka foto aan de tapagrong een patu etang. Je begrijpt, Sam, je bedoelt, oké, zo. Maar in gebreken taki, de bestuursdienst is volgens het districtscommissariaat bij monden van districtscommissaris Mike Nerkus van Paramaribo Noordoost bevoegd eetzaken te sluiten. Zo. De ambtenaren van de Milieugezondheidsdienst van het districtscommissariaat hebben de experience om vast te kunnen stellen of de voedselhygiëne te wensen overlaat. Dat zegt meneer Mike Nerkus, de DC. Zo. Deze dienst is een aantal jaren terug in het leven geroepen omdat er een tekort was aan milieuinspecteurs bij het Bureau Openbaar Gezondheidszorg. Arkiboom. De mensen zijn getraind en in opdracht van de districtscommissaris sluiten zij een zaak. Dat zegt Nerkus. Dus laten we alleen even onthouden wat Rajiv Ramsahai ons had gezegd. Isabi toch? Over Isabi, dat hij Isabi Walof denkt na Isabi gewoon orno abizoy na glo. En die zijn nu opgeleid om in te Dus BOG heeft niet genoeg
inspecteurs, milieuinspecteurs. En dat zijn mensen van het BO-kantoor dus opgeleid om die inspecteurs te worden. Hey, daarom mi lopsra na sote zo. Je leest haar tekening en valvo. Maar de DC geeft aan dat het alleen de bevoegdheid is van BOG om na te gaan als het voedsel hygiënisch bereid wordt, maar het wel behoort tot de bevoegdheden van deze ambtenaren van de Milieugezondheidsdienst voor het districtscommissariaat voor namens ADC voor kan tapuri pawan pressie. Je beribatori. Tapa dek. En only in Suriname, daarom milop sranang sote. Wam de man bij actie, meneer Assis Kumar Gaya din. Tak meneer Gaya, houdt u ook van sexy beleid? Vind je het leuk wanneer het beleid transparant ondergoed aandoet? Zo. Want dan, unesap even applaudisseer. Want uyere taki, want toe leerlingen, nee, ano leerlingen, jere mi leerlingen. Want toe studenten voor a Polytechnisch College sa rond de studie af met succes. Kon kiezen sing wang grong voor wie, je weet toch, tantalantantun. Tawahirangantun, zo heet ze wie tantalantantun. Ik heb het over Roline Samsudin. Want ik gebruik dat in haar functie als deze, nee, niet als deze, als minister van ROGB heeft zij besloten dat er een x-aantal studenten die succesvol hun studie hebben afgerond in aanmerking komen voor een perceel. Dus dat we tak naar Justin Bieber, Melvin Melvin Bouwfacetatori, dat we tak naar Twahirangantoen, mevrouw Samsudin en Setasan, une Sabrina precies, maar naar zeggen voor Assis Kumar Gayadin, dat mag geven aan dat hij zich niet voor kan stellen. Tak eigenlijk onlangs bij de mijn actie voor een sexy beleid. Want too hot for you beleid. Transparant beleid. Want men was begonnen met transparantie. Door alle info over een grondaanvraag te verstrekken via internet, via online. Ibe kan go luku. Maar plotseling asan dat tapuripa. Aher sexy beleid. Aher transparantie. Kon hou op gelijk. Er was toen info online. Maar nu a info verdween. Dus im geberekend taki. Naar zeggen voor meneer Assis Kumar Gayadin. Volksvertegenwoordiger van de Very Happy People. De VHP me bedoel. Dat mag geven aan dat het eigenlijk meer goeder zou zijn. Ik bedoel, meer goeder. Gewoon goed zou zijn als ieder met dezelfde procedure in aanmerking zou kunnen komen voor een stuk grond. Isabi toch, want alles ma van nodig want chimpis grong aan de wang die ik kon eens dom. Dus im geberekend taki in a kwestie dat meneer Assis Kumar Gayadin geeft aan dat in Atori. Pe eigenlijk de mij geeft aan dat mevrouw Roline Samsudin Denatori, waar ze eigenlijk een week eerder zou hebben afgewezen een verzoek om daarna het zelf eigendunkelijk aan te vragen dat ze zichzelf heeft bevoorrecht, want wie het kruis heeft gaat naar de kerk. Nee, kom op jij daar. Wie het kruis heeft. Meneer, ik ben geen christen. Ay boy, look wat aan dat. Wie het kruis heeft, zegent zichzelf. Ay boy, zij na kondre jongens. Oh, dus dat vrouw die spreekt als zegen uit gesreven. En dat eigenlijk de man bigi singa tune voor Kenny Bigas man. Je weet toch. Rolina, you fire. Ja. Ja, you fire. Yeah, fire, je bent heet. Zo. Rolina, you fire in atori helemaal. Want dan look ik vroom frek titori. Vroom frek titori look op sa. Want meneer Mahinderlijk Yogi. Ben John Pokonanga informatie over atori van een kleine geit. Want Uberemia dat er een goat farm komt die geitenmelk gaat produceren. Dus dan geberekend dat naar zeggen voor Mahinder Yogi. Dat is het geen kleine geit, maar misschien wel een grote schaap. Als je dat goed bekijkt. Want dan from a distance taekwondo indici. Je leest haar tekening en valvo. Maar daarom weet hij grontori. Kan ik smakori. Grontori. Kan ik familie pori. Mijn geberekend taki. Na komen wijnen. Ja, let na komen wijnen. Ook toe pe atori belwaarde etaki. Pe des mano Sabrina precies ete. Sumaki sun sin den grong. Maar let dat pe in komen wijnen toe. Marian Dal. Dat de man voor vest. En over vereniging van economisten Suriname. Nee. Me hebben over vastegoed expert Suriname. Op een verkavelingsproject. Is dat vat ook zo.
Dus grondtori kan make familie pori, maar dat schrijft de los op. Maar in een specifieke kwestie is dat grondtori kan make a heer fasi van de meisje Roline Tawa Hirangantun pori. Die is samen bedoel. Zo, de minister van ROGB pikt ook voor zichzelf een graantje mee. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En dan hebben actie, meneer Gayadin, ook toetaki. Meneer Gayadin, bent u bang voor de wilde dieren? Bent u bang? Bent u bang, amantak? Nee, het is een tandeloze tijger. Dus volgens mij, toch wel abif actie. Kenrich Cairo, kabetjo. Ino kan me kwam kabeti. Wan gebed gaat tigri op maat. Amantak, luku is de uaksamang. We zeggen, het gebed maken voor die tijger is geen probleem. Naf kisa tigri weer een gebed ging. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En murder was the case. Yes, murder was the case. Want im geberekend tak die Noah's mannen betakatori ete. Dat via een decologisch faculteit. Dat u bemelden je atori die gebeurde op een hazard. Mensen zijn geschrokken. Trama aksimi deko, nou een kik jong. Dat samsa ita kwasan over de maskop wan straf man kiri Bosnië Herzegovina Baltisch Oostburg. Met dat ano grap we mekite wegia decologische informatie. Dat kan de ano be Bosnië ete, maar ube barbecue yukba. Want im geberiker ube kisa decologische melding voor familie van Mangba tak wan san gebeur. Wel im geberiker taki tanga a directeur voor een huis van bewaring na Hazard. Ricardo Palmtak, hij is ook in verzekering gesteld. Is de 11 april dat inschrift kon kolo zo. Want baka die ube Jeremia voor een correspondent voor People FM. Dat hoogstwaarschijnlijk de penitentiaire ambtenaar de cipier begeeft gewoon gehoor aan wat opdracht die de bekiesie. Dat die zekere Griffith Dion die was weggelopen. Dat hij eigenlijk nooit meer zou moeten lopen. Dus hem gebruiken een heer calamiteitenteam. Creëren een calamiteit Gideon Griffith. Iriken ei grap. Maar puntie voor 7 uur. Gomit wansan voor 7:50 en op 10 zo punt jongen. Moes Daddy Murphy jongen. Zij na Kondre. Op 24 maart is Dion Griffith bij de spoedeisende hulp voor MMC Mungra Medisch Centrum dood binnengebracht nadat hij op gruwelijke wijze zou zijn mishandeld. Dus je schrijft een geberekend taki aan een joke tori. Een familie schrijft taxibedrijf. Tak wan kou schrijft de man hier zo. En me informeer na Ashuruf jaren. De mij slacht die wan kou de man is koppa kou balbos jaren. Nee. Oh, je begrijpt. Dus kou schrijft de man is slacht die zo. En ik kan het weten. Ik heb geïnformeerd toch zo. Je leest haar tekening en Volvo. Maar in een zaak die zie dat in totaal na 17 historisch 17 penitentiair ambtenaar Kokolokolo de in verzekering gesteld in een specifieke kwestie die zie. Wij ben en blijven benieuwd. Dek. En dringend hulp voor kindje Wannes. Want in Berigentaki Youth Sedation is geboren aan een afwijking. En het is jammer, want op 18 maart is deze kleine Surinamer geboren. Maar hem geberekend aan een geboorteafwijking. Dus hem geberekend aan dat rajepi van Odu. En voor man Dorothy te in Nederland. Die een bepaalde operatie. Dat in ook een vrij een gewoon vliegtuig. Maar met een airambulance. Want een vliegtuig moest desdanig ingericht voor mijn vervoer zo'n zieke patiënt. En het gaat in dit geval om een kleine baby die pas geboren is. Maar abib zo'n probleem. Dus ik gebruik dat de mensen die een beetje over hun hart kunnen strijken. Want wat sentiment de van nodig voor 90.000 US dollar. Trump wil bedoel voor kasena baby die is gewoon Nederland. Dus alle desma sawa Sabrina precies. Check a Facebook link dat je verstaan precies bij jou. Kan gewoon bijdragen voor je bewerkstellig asandisi. Tak a youth sedation disi. Tak a baby die pas kagonon tapu kan toch kan een kans voor overleef. En wij bidden voor de ouders en we vragen iedereen strijk over je hart. Laat zien hoe sociaal je bent. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En im geberekend dat Asana Weekend in I Love SMA Suriname. Je gaat op Google Play Store. Dat je download a app Tour Tonnes Taxi. Moro makkelijk giu. Je app.
Je belt 1690, je wordt gehaald en veilig gezet. Maar kom die one tip, asana if je schaat se tapakade, voorkom escalatie. En if trobide in Afrigeri, de amoro bigimang en wakagwe en onthou wansan, hou je prullen in je zak. Pote in je wagi, maar no bonken tapastrati, ano inwa agu staat, wetang. Disi, ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.